Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Gisteren is de Nasdaq-index meer dan 4,3% gestegen. En ik heb vandaag in de nieuwsbrief aangegeven, neem gewoon af en toe je winsten. Want in mijn ogen gaan we binnen 12 maanden een keer heel zwaar onderuit. Want deze stijging van de beurs is belachelijk. Het is een stijging op basis van het feit dat er nu weer vrede zou zijn in de handelsoorlog tussen China en de Verenigde Staten. Dat is het niet, er is een 90 dagen pauze en er is nog niks veranderd. Het enige wat er nu terug is dat we zijn waar we eerder waren, behalve dat de relatie enorm verstoord is. Dus ja, goed, er is nog niks opgelost. Er is een probleem tussen de Verenigde Staten en China. Dat probleem is onder meer dat China haar eigen markt niet openstelt zoals Amerika haar markt openstelt. En er is zat commentaar te leveren op Amerika, maar er is meer commentaar te leveren op China. Dat moet dus veranderen. Die markten moeten of alle twee open of alle twee dicht, maar niet de een meer open dan de ander. Dus er is zeker reden om te onderhandelen, maar dat is dus nog niet gebeurd. Er is alleen maar geëscaleerd en nu gedeescaleerd. Ja, nou, en dat is het dan. Maar ik heb dus aangegeven, neem je winsten in die aandelen. Nou is het zo dat ik in mijn portefeuille 4 pijlers heb. Ik heb cash, dat is in mijn geval vooral edelmetalen. Ik heb vastgoed, in mijn geval zijn dat huurhuizen. Ik heb aandelen, in mijn geval zijn dat goud- en uraniumaandelen met name. En er is dan de leningen, en dat is in mijn geval Neo Finance. Nu zeg ik, neem je winsten, want die Nasdaq is zo omhoog gegaan. Pak dan iets van geld uit die markt en breng het naar een van de andere pijlers. Dat wil dus niet zeggen dat je al je aandelen moet verkopen. Ik heb nog steeds goudmijnaandelen en uraniumaandelen. Zodra een aandeel op een forse winst staat, en bij mij is zeker 100% winst is een forse winst, dan neem ik de helft van het geld terug. Dat geld gaat dan niet terug in aandelen, maar gaat in een van de andere pijlers. Heel bewust. Maar ik blijf dus wel in aandelen zitten, ondanks dat ik denk dat de beurs enorm gaat dalen binnenkort. Nou, waarom? Ja, om maar even een voorbeeld te geven, eind 98 gaf Warren Buffett aan, deze markt is belachelijk hoog gewaardeerd. Daarna ging het nog 150% omhoog. Dus als Warren Buffett het al niet kan timen, dan kan ik het ook niet. En dat wil ik ook niet timen. Maar ik zie wel dat de waardering van de beurs nu belachelijk is. Dus de logica van een crash is heel groot. Alleen wanneer die dan komt, ja, die logica die kunnen we niet plaatsen. Dat weten we gewoon niet. Er is op een gegeven moment ineens een moment dat iedereen naar de nooduitgang wil en dan duikt die beurs omlaag. Wanneer dat moment is, niemand die het zeker weet. Vandaar dat ik zeg, neem gewoon die winst als je die kans krijgt. Pak dan wat geld eruit en maak die aandelenpijler ietsje kleiner, want je weet, dit is belachelijk. Als je dat niet doet, als je alles in je aandelenpijler houdt en die markt gaat op een gegeven moment keihard omlaag, dan is het te laat. En het punt is, de grootste klappers, en we willen allemaal klappers maken, de grootste klappers maak je na de crash. Die maak je op het moment dat bepaalde aandelen gewoon 90% in waarde gedaald zijn. En dat is niet na 5 dagen al. Nee, dat kan maanden duren voordat je dan instapt. Maar dan kan je ook echt klappers maken. En het kan best wel even duren voordat ze dan weer echt weer heel veel waard zijn. Maar daar zitten wel kansen in. Gaan we kijken naar een aandeel als Microsoft. In 2000 was dat een van de belangrijkste aandelen. Het heeft 16 jaar geduurd voordat het aandeel terug was. Maar andere aandelen gingen veel sneller. Nou, dat is dus ook om te kijken van, hey, waar zit dan een onterechte daling? Bij Microsoft was het een terechte daling, want die was veel te duur. Zoals nu een Nvidia of een Tesla of een Apple eigenlijk veel te duur zijn. Als nu die klap komt, ja, dan zal het een hele tijd duren voordat die herstellen. Terwijl andere aandelen, bijvoorbeeld in defensieve aandelen, denk aan supermarktketens, ja, die gaan dan zometeen in een crash ook omlaag, maar zullen sneller herstellen, want we blijven toch eten.
En dan zie je van diegenen die dan structureel winst maken, die gaan als eerste weer echte aandacht krijgen. En pas als beleggers weer vertrouwen krijgen, dan gaan ze terug in wat meer speculatievere aandelen. Nou, op die manier kan je daar wat mee spelen. En ik heb nu voorbeelden genoemd. Het kan best wel zijn dat Apple straks een van de grootste winnaars is. Daar gaat het er even nu niet om. Dat weten we gewoon van tevoren niet. Maar het is even als voorbeeld. Na een crash zullen defensieve aandelen bijna altijd als eerste herstellen. Want we zijn dan als beleggers het vertrouwen gewoon kwijt. Dat zien we keer op keer. Kunnen we ons nu niet indenken. Want we zitten nu allemaal vol vertrouwen in die markt. Maar na een enorme crash is dat vertrouwen echt wel weg. Goudaandelen, uraniumaandelen. Ja, ik zit erin en ik blijf erin zitten. Want ja, daar gaat gewoon de goede kant op voor die markt. Voor goudaandelen zijn we omhoog gegaan. Uraniumaandelen nog niet. Maar die markt erachter is zo sterk. Dus ja, dan heb ik zoiets van, nou, dan wil ik daar wel in zitten. Want ik zie daar wel de kansen. Maar het kan best wel zijn dat we eerst door die crisis heen moeten voordat uraniumaandelen echt omhoog gaan. Nou, het is dan niet anders. Maar ik heb wel cash om dan straks te profiteren van een veel lager niveau voor die aandelen uit de uraniumsector. Dus ja, niet alles verkopen. Je houdt je pijlers intact. Alleen je moet wat schuiven in je pijlers. En ik schuif nu uit de aandelenpijlers naar de andere pijlers. Omdat ik die aandelenpijler het minste vertrouw op dit moment. Ik hoop dat daarmee iets duidelijker is. En dat je daarmee ook een beetje een sturing hebt van wat je zou kunnen doen. Maar je moet het uiteindelijk zelf bepalen. In 1999 waren er ook heel veel beleggers, zoals ik toen ook, die zeiden van nee, ik ga vol in aandelen, want ik wil nu vol profiteren. Het feit is dat de meeste beleggers, waaronder ik toen ook vol de klappen kregen, omdat we niet op tijd reageerden. En ik had geen cash in de tijd in 2000 om weer opnieuw op te starten. Sterker nog, ik ging bijna failliet op dat moment in 2001. Dus ja, dat kan je dus allemaal overkomen. 2008, 2011, die crisis, ja, toen had ik het wel door. Ja, daar heb ik dan enorm van geprofiteerd. Onder andere een woonboerderij kunnen kopen, maar ook weer goud kunnen oppakken tegen een heel aardige prijs. En ook aandelen kunnen doen. En ja, binnen no time had ik in die crisis eigenlijk een voordeel. Dus leer daarvan. En als je het dan niet zelf hebt ervaren, leer dan van de ervaring van anderen. Dus ik hoop dat daarmee toch iets kan meegeven aan anderen, zodat je niet overkomt wat mij in 2000 overkwam. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Dan moet je ingelogd zijn in je YouTube-account. En druk dan op abonneren en druk ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Ga ook naar de website www.p2pfinance.nl en open daar via die website een rekening bij Neo Finance voor je leningenpijler. Want dat is ook ontzettend belangrijk. Als je voor het eerst een rekening bij Neo Finance opent en je doet dat via een link bij mij, krijg je €20 startbonus. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!